Het moest een dream worden, maar het wie een deceptie. De bekerfinale van de volleybalvrouwen van Friso Snits. Ze winnen de grote favoriet voor de titel. Snits won in 2017 voor het laatste beker. De sfeer zit er in oren naar de wedstrijd nog goed in. Lukt het al, hè? Ja, wees. Ik weet net wat de aanmeting is. Dus ik wacht tot eerst op de ver zit en dan doen we de orenhoek. Afgelopen keer hebben ze ook gewoon de laatste wedstrijd. Als het zo blijft gaan, dan komt het wel goed. Ja, 3-1 zeg ik. Ook overwinning voor Sneek, zeker weten. 3-1 ga ik ook voor. Snits spelen dit seizoen haast alle tegenstanders van de matten. In de competitie staan ze eerste en spelen ze komend weekend de finale om de landstitel. Dynamo Draaisma uit Apeldoorn is de tegenstander voor de bekerfinale. Op jacht naar de dubbel. We hebben gewoon drang. We hebben drang om het goed te doen. We willen graag winnen. Dus ik hoop dat ook vooral de overhand heeft over zenuwen. Maar natuurlijk doet het wat met je als zoveel mensen komen kijken. Mooie omgeving. En dan begint het vaststellen in de Maaspoort van Den Bosch. Snits had de eerste set-up en die is ooit symbolisch voor de hele wedstrijd. Want het punt is voor Dynamo. Het is hard knakken voor de kansjes en je zag dat je niet een makkelijke bal naar hun kant kan spelen of een afwachtende bal, want die krijg je gewoon om je oren weer terug. En dat zag je goed terug vandaag. Een volslaande off-day. Snits beziekert in de tweede set wat er op zaken te stellen. Maar dat wordt niet. Dynamo wint echt deze set met 14-25. Iedereen is vooraf bezig. Oh, favoriet. Oh, 5 keer gewonnen. Oh, bla bla bla. Wij zijn elke wedstrijd apart aan het benaderen. En jongens, zag je dit aankomen? Het hoort bij het spel. Het kan gebeuren. En dan de laatste setup van de wedstrijd. En die is ik exemplarisch. 3-0 voor Dynamo Draaisma. Voor onvierster Nienke houdt een extra teleurstelling. Ze is nooit 22 jaar volleybal dwaande aan haar laatste seizoen. Ja, er zijn wel eens scheldwoorden voor te bedenken, maar die zal ik niet zeggen. Maar dit is natuurlijk niet leuk. Maar ja, we moeten heel snel de knop om gaan zetten, want we mogen gelukkig voor nog een prijs spelen. En dat begint donderdag al, dus we moeten heel snel de knop om. Maar er is nog wel een kans op een prijs. Dit weekend spelen Snits de finale om de landstitel tegen Sliedrecht. En waar weet, stiet Snits, dan won met de beker.